De Bonifatiuskapel in Dokkum wil graag zonnepanelen op het dak plaatsen laten. En dat is vanzelfs net zonder reden. Er zijn twee redenen. De eerste is dat we graag meedoen willen aan verduurzaming. Dat is natuurlijk een actueel maatschappelijk thema. En dat gaat eigenlijk voor u, ja, hoe ga je met de schepping om? En een tweede punt is dat wij dwaan binnen om de kosten van de kapel naar beneden te brengen en de inkomsten omheeg. Dat had te krijgen met het feit dat de parochie eigenaar is van deze kapel. Ja, de parochie die wordt lietser en de kosten die gingen gewoon terug. Nou, Jerk, een soort mensen natuurlijk vanzelf wat denken, ja, het is een prachtig oud gebouw, maar ja, dan liep het dat toch net, die zonnepanelen op zijn dak? Nee, maar het mooie daarvan is dat die zonnepanelen alleen nog zichtbaar zijn als er oerheen gist met een helikopter. Want zowel vanaf de groen van binnen en van buiten zijn ze onzichtbaar. Dat had een beetje met de constructie van de kapel. Er zit aan de binnenkant een skeen dak en daar komen ze op en dat is nog van de binnenkant, nog van de buitenkant zichtbaar. Is het dan extra van dat het echt nodig is, dat als die zonnepanelen net komen, dat het dan gevaarlijk wordt qua kapel of die bestaan blauwe in? Of? Nou, als je op de langere termijn misschien wel, maar Safir ben ik net aan het denken. Wij gaan ervan uit dat wij erin slagen om hem budgetair neutraal te maken, zat dat heet. Dus dat wij even volle inkomsten hebben als uitgaven. Daar zijn we de laatste periode druk mee bezig en daar zit gewoon een stijgende lijn in. Dus ik ben er heel positief over. In eerste instantie gaat het om zo'n 40 zonnepanelen, maar deze binnen vanzelfs net vergees. Om de uitgiften leeg te houden is er een sponsoractie betaald. Voor €250 kan mensen een zonnepaneel adopteren. Wij hebben een behoorlijke subsidie gekregen van de provincie Friesland, van het Mierskipsfonds, waar we heel wijs mee binnen. Ja, daar wordt meer dan de helft van de kosten worden daar traducten. Maar we willen dat orengedeelte willen we graag zonder echt investeringen op langere termijn te doen, willen we ook financieren, zodat we de zonnepanelen er in feite gratis op hebben. En daarom is de stichting Behoud Bonifatius Erfgoed in Dokkum begonnen bij een sponsoractie, dat mensen een zonnepaneel sponsoren kennen.